Wie hast een wonder, wie is er speciaal, maar om alles kan een ei. Ze had niet meer die mij zei. Angelina, wat maakt die nog bang? Lekker in dein Finger, ik wacht je al zo lang. De campagne voor de Frieske Top 100 rint bij de omroep. We toch na een jaar van corona laten we dat nou eens een beetje lumineus oppakken. Knallend de campagne. Dat is precies de leus. We knallen erin dit jaar bij de Frieske Top 100. Nou, we zijn overal. We beginnen dwars door de provincie, 6 dagen lang, van maandag tot maandag. We komen overal en onder het motto we verschijnen, we jongen en we verdwijnen binnen dat hele liedje pop-up concerten die te maken. Maar het is wel heel leuk. Al die Friese artiesten die het meedoen. We hebben eigenlijk Justus Hietse Heim al genoemd. We hebben Judith Gaatse Bosma. We krijgen nog Pieter Wilkes. Griet Wiersma wordt even tricky denk ik. Want Griet is haar stem een beetje kwijt. Maar we misschien een vervanger voor ziekje. Emiel van der Hoenekop komt nog. Wijma van der Werf zal meewerken. Marcel Smit komt. Nou, dit is een geweldige weekend. Onder het motto we knallen erin. Maar de campagne voor de Frieske Top 100. Alle dagen live op radio en jongens op televisie bij Omroep Friesland.